Het was in drukte van belang afgelopen zaterdag in de jachthaven van Wanssen. Honderden mensen genoten met volle teugen van een bijzonder evenement. Vandaag hebben we voor het derde jaar op rij een leuk evenement georganiseerd van Talent ter Zee in de Lucht. Je kent het nog wel van televisie, maar wij doen het hier in het echt en fietsen erin heet het. En zit daar veel organisatie aan? Ja, we zijn met een man of 4, 5, een half jaar geleden begonnen met alle voorbereidingen. En dan komen we eens in de zoveel weken bij elkaar. En afgelopen maandag zijn we begonnen met het bouwen van de schans. En hebben we hier de hele week met een man of 15 aan de schans zitten bouwen. En hoe is jullie idee ontstaan? Nou, het idee is ontstaan doordat wij als SOAS in Wanssen eigenlijk geen buitenevenement hebben. En dat we zagen dat allerlei SOAS hier in de buurt dat wel hadden. Dus wij wilden eigenlijk ook iets gaan organiseren. En toen dachten we van, ja, waarom zullen we niet iets in de haven organiseren? Want dan kunnen we ook nog iets unieks neerzetten. En ja, dit is het geworden, fietsen erin. En hebben jullie rekening gehouden met de veiligheid? Zeker, zeker. Zoals je ziet hebben we stootkussens aan de zijkant aangebracht. Er zitten duikers in het water. We hebben EHBO. En alle deelnemers hebben ook een helm op en een zwemvest aan. Dus ik denk dat het op die manier veilig is. En ja, jullie hebben geluk natuurlijk met het weer. Ja, prachtig weer. Had niet beter gekund. Dus dat is wel fijn. Ja, we hadden in het begin weer een beetje angst dat er toch weer blauwalgen in het water zou komen door het warme weer. Maar zoals je ziet, er staat nu geen sprake van. Dus, En wat als het wel was? Ja, dan hadden we misschien toch weer iets anders op het laatste moment moeten organiseren. En dat zou heel erg jammer zijn, want dit is natuurlijk het leukste om te organiseren. En zelf ga je er ook in? Zeker, zeker. Ik ga er als laatste vanaf, dus kan ik mooi afkijken bij de rest hoe het moet. En dan moet het wel goed komen. Tientallen fanatiekelingen waagden de sprong in het diepe. Deelnemers Frank en Dirk kijken met gemengde gevoelens terug op hun eerste run. Hoe kan het nou dat je de bel niet raakt? Ja, dat weet ik ook niet. Vond je het spannend om eraf te gaan? Nee, valt mee. Maar we doen voor de gezelligheid mee. Je hebt nog een tweede kans, toch? Ja, daarom. De tweede keer dan wordt gewoon de snelste tijd. Dus. En een valse start? Ja, de hek daar viel niet omlaag. Hoe kan het nou? Hoe kan het nou? Geen idee. Je was er niet klaar voor, zei je? Ja, nou, dat zei ik zo, maar ik was er helemaal klaar voor. Dat was mijn tegenstander te intimideren. Vorig jaar tweede, hoorde ik? Ja, ik had mijn best gedaan, maar geen eerste helaas, hè. Ah, je hebt nog een tweede kans. Ja, zeker, zeker. En zijn er nog wensen voor een volgende editie? Ja, er zijn altijd wel wensen. Ja, we willen misschien een keer een ander onderdeel van Talent ter Zee in de Lucht doen, maar welk onderdeel dat weten we nog niet. Zij sponsoren de hoofdprijzen, nummer 1, 2, 3 en de 5 prijzen voor de Dekkers 2 wielers. Door de Dekkers 2 wielers gesponsord.